De driedimensionale beelden die nu nabij IJsendijker te zien zijn, die zijn van hout gemaakt. Welk soort hout is dat? Dat is tiekhout. Ja? Dus de wortel van de boom, zeg maar. Dus niet van de stam, maar van de wortel waar ze eigenlijk tiekhout van halen. En dat is minder onderhevig aan het weer of dergelijke, waardoor dat die beelden perfect een heel jaar door kunnen blijven buiten staan, zonder dat daar schade aan kan berokkend worden. Enkel worden ze een beetje grijzer. Ja, en wat er nu staat in hoofdzaak dierenfiguren. Ja, klopt. Maken ze ook nog andere vormen? We hebben ook tafels, dus echt van die barsets, zeg maar. Paarden. De grote vogel die daar buiten staat, heel indrukwekkend. Weet je hoe groot die is? Ja, die is 4 tot 5 meter vleugelwijdte, volledig van de ene vleugel tot de andere vleugel. Dus ik kan het zo gek niet bedenken, Ja. of we hebben er wel een beeldje van. Maken ze die ook in het klein? Ook kleine stuks, ja. Het zijn niet enkel grote stuks, we hebben ook kleine stuks staan. Ja. Voor decor in huis bedoel ik, hè? Ja, klopt. Dus we hebben ook kleinere stukken staan. Dat gaat dan bijvoorbeeld over paardenhoofdjes op een sokkel. Die zijn ongeveer 60 centimeter groot. Die verkopen we het meeste momenteel. En die worden vaak gewoon in huis gebruikt op een dressoir of zo. Wie maakt deze kunst? Wij kopen de materialen in Indonesië. En die mensen die doen dat eigenlijk puur voor hun plezier. Die zijn met een 3-4-tal personen en wij halen daar onze materialen. Dankjewel voor dit telefonisch gesprek.